belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het nieuwe kabinet Pisas wordt naar alle waarschijnlijkheid aanstaande maandag beëdigd. En het zou ook nog kunnen dat het al aanstaande vrijdag gebeurt. Dat meldt de Extra vandaag en de krant heeft het uit goede bronnen rond het formatieproces. Zoals bekend zijn er 7 ministers door de screening gekomen. Het is nog de vraag wie de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling wordt. De krant meldt dat er onder meer wordt gesproken over Dudley Lucia of Dennis Everts namens de PNP. Ook de positie voor minister van Justitie namens de MFK is nog niet bekend. Daarbij worden voor de krant een paar interessante namen genoemd, zoals Rigo Today, oud-politiehoofd Marlon Wernet, maar ook formateur Chester Peterson. Het zijn echter allemaal speculaties. Het is nog niet zeker wie de laatste 2 ministers worden. Ook de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao doet een bijdrage aan de discussie over de nieuwe ministers, vooral die van Economische Ontwikkeling. De vereniging benadrukt dat het zeker in deze lastige economische tijd van groot belang is dat we een kundige, economisch onderlegde minister van Economische Ontwikkeling krijgen. Dat zegt voorzitter van de VBC, Daniel Hodge. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra está honrada de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, não tem importância botar ela blow. A botar corção, botar me em lugar especial. Ou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor corção. De toeristische organisatie Tjata heeft een onderzoek laten uitvoeren naar de immigratiemaatregelen die Curaçao heeft ingevoerd naar aanleiding van de coronacrisis. Daarbij gaat het volgens Tjata vooral om de restricties die worden opgelegd aan toeristen. Onderzoeksbureau Kuurconsult zegt dat er inderdaad veel maatregelen zijn genomen die leiden tot stress en onzekerheid bij toeristen. Kuurconsult raadt de overheid aan om duidelijker te communiceren en verschillende punten nog eens na te lopen om zo klantvriendelijk mogelijk naar de toeristen te zijn. De Extra schrijft over de plannen die er bestaan om de aandelen van de Banco di Caribe te verkopen. Zoals bekend kunnen die verkocht worden om daarmee Enya te helpen. Dat bedrijf bezit de aandelen van Banco di Caribe, maar bevindt zich in grote problemen. Volgens veel betrokkenen moet er alles aan worden gedaan om ervoor te zorgen dat de aandelen tegen een goede prijs, dat betekent niet te laag, worden verkocht. Dat is het beste voor Banco di Caribe, aldus de Extra. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Oud-minister-president Gerrit Schotten is eerder veroordeeld wegens corruptie. Hij heeft zijn straf inmiddels uitgezeten, maar er speelt nog een andere zaak. Namelijk de terugbetaling van bijna 2 miljoen gulden. Dat gaat over de ontneming van wederrechtelijk verkregen voordeel. Gisteren speelde deze zaak bij de Hoge Raad. Volgens advocaat-generaal Blijgrot kan de straf in stand blijven en moet Schotten zo snel mogelijk dat geld terugbetalen. De Hoge Raad buigt zich nu over deze zaak en zal begin september uiteindelijk uitspraak doen. Onbegrip en ongeloof in Lagoen.
Gisterochtend bleek dat onbekenderen 14 nieuwe ramen uit de kerk van Lagoen hebben gestolen. Het gaat om een redelijk professionele actie waarbij de ramen ongeschonden zijn meegenomen. De kerk van Lagoen is niet minder dan een maand geleden gerenoveerd en opgeleverd. Volgens pastoor Baak is het een ongelooflijk treurige actie. Ook veel kerkgangers reageerden geschokt. Curaçao gaat door. Gisteren kreeg het, onder aanvoering van veel fanatieke supporters, een mooi resultaat tegen Guatemala. Het bleef 0-0 en daarmee is Curaçao de winnaar van de pool. Dat betekent dat Curaçao doorgaat in de WK-kwalificatieronde. Ze spelen op 12 en 15 juni tegen Panama. Mocht Curaçao dat winnen, dan gaan ze door na de zomer naar de derde en beslissende ronde van de WK-kwalificatiereeks. Dan worden 3 WK-tickets verdeeld. Bondscoach Patrick Kluivert, die invalt voor de zieke Guus Hiddink, keek tevreden terug op de wedstrijd van gisteren. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.